Ja, ja. Wij zitten naast de Wat doe je daar? Nee, maar ik hoor het allemaal van. Ik heb het gewoon niet ondergereden. En van waar komen jullie? Piet, hè? Alles in de hand. Hoe bedoel dus? Piet heeft het staan, dat de kleinere kinderen voor gaan staan en dat we trapsgewijs naar achteren werken. Dan komt iedereen in beeld en geen geduw en getrek. Nee. Ja. Hij is nog morgen al gaat hoor. Wat ben je, wat mooi in het ooit al Hey, Piet!
Ach, jongen. Weer hè? Ik film gewoon je dus. Ja, ik heb nog even op. Foto man. Ja, vooruit. Hey, nog steeds filmen? Piet, heb je dit op YouTube? Kijk, ik ben er ook nog gekomen. We gaan nog richting nazomer weer. Eerst de korte termijn. Vanavond nog een paar buien, ook wel opklaringen. Later vanavond en vannacht nog wat meer buien. Vooral in de kustgebieden met kans op onweer en windstoten. En langs de kust nog altijd een harde, soms stormachtige wind. Temperaturen landinwaarts 12 graden. Morgen 17, 18 graden ongeveer. Ja, toch weer wat buien, maar in de ochtend blijkt het nog aardig. Nog een enkele bui in de ochtend. In de middag geleidelijk aan vanuit het westen en noordwesten regen. Volgende buien. Later in de middagavond buien met onweer en windstoten. En dan is het nog altijd herfst. En de windmorgen stormachtig langs de kust. En die komt nog altijd uit west tot zuidwest. In de avond en nacht buien en dan gaan we door naar het weekend. Dus de vooruitzicht. Zaterdag begint met buien, misschien nog wat onweer. Maar later in de middag wordt het droog, komt de zon door. En de avond blijkt dan al droog te verlopen. Temperaturen op zaterdag, ja, nou, 17, 18 graden, daar blijft het ongeveer bij. Als we naar zondag kijken, heb ik 19 graden staan met zon, met waarschijnlijk een droge dag. Het spant er nog een beetje op. En maandag is het dan nazomer. Met 21 graden blijft het droog. En ik denk dat het daarna nog warmer wordt. En mensen gaan hier. Bedankt voor het luisteren. Tot straks.